De ingrediënten voor Benjenek: rundvlees, olie, ketchup, 5 eieren, citroen, knoflook, santen, seree, gula jawa, laos, jinten, trassi, kamerinoten, katoomba, kunyit, zout en uien. En dan beginnen we met het maken van de boemboe in de vijzel. Eerst de droge ingrediënten. Die worden goed gevijzeld voordat we zometeen de natte gaan toevoegen. Nadat de droge ingrediënten goed geroerd zijn, gaan de uien erbij. En een gedeelte van de knoflook. Ja, het is eigenlijk een gedeelte van de ui en een gedeelte van de knoflook. Zodat je niet gelijk alles in je chobik hebt liggen. En dat vul je langzaamaan met de rest van de ui, de knoflook. Zodat je zometeen alle ingrediënten goed door elkaar hebt geoelekt. Tot een mooie pasta. Ja, en nogmaals, ik heb het al eens eerder verteld, maar blijf dooroelijken tot je een mooie, het liefst een zo glad mogelijke pasta hebt. Zodat de kruiden mooi door elkaar zijn gehusseld. En je merkt dat straks als je dat lekker in de pan gaat doen en in de olie, dat de geuren echt vrijkomen. En het mooiste is als je echt een geurenexplosie krijgt in de keuken. Inmiddels zijn we al een aardig poosje verder. En Peter heeft zijn eigen aardig in het Zweeds gaan werken. Om een lekkere boemboe te krijgen. En zoals je al ziet, het is een hele mooie boemboe geworden. Natuurlijk kun je het ook in de hakmolen doen. Maar ja, wij doen het toch liever gewoon op de traditionele manier. En zo ziet de boemboe er ondertussen uit. Wij hebben veel meer genomen dan dat eigenlijk op het recept staat op de site. Maar dat komt ook omdat we een paar etens erbij hebben. Dus de ingrediënten die we hebben gebruikt, dat is allemaal iets meer dan gebruikelijk op de recept. Maar iedereen mag zelf weten of dat hij gewoon het recept aanhoudt of als er etens komen. En het is altijd ook wel lekker als er iemand plotseling binnenkomt, dat ze gewoon lekker mee kunnen tafelen. Inmiddels hebben we de eieren vast opgezet. En de olie die is inmiddels lekker heet geworden in de pan. En dan kan de boemboe in de pan. Peter, je houdt ook wel van die geuren, of niet? Daar doen we het voor. Oh, zo lekker dit. Lekker, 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 lekker. Oh. Waarom heb ik nou het idee dat het nu pas? Het volgende laagje vlees gaat er weer bij. Lekker doorroeren. Inmiddels heeft het een poosje lekker opgestaan en kan de gula jawa erbij. De palmsuiker, lekker voor het zoetje. De laos. Dit keer hadden we geen verse laos, maar gedroogde laos. Die hebben we even laten weken. En een seree. En een lekker stukje seree. Gewoon er doorheen. En lekker mee laten sudderen. En dan kan nu inmiddels
Het water erbij. Zodat het lekker een poosje kan staan koken. Waardoor het rundvlees ook lekker gaar wordt. Want het rundvlees moet eigenlijk zo gaar zijn als het maar kan. Moet eigenlijk in je mond al uit elkaar vallen. En dan komen de zanten. De kokos, die kan er gewoon lekker bij in. En die smelt vanzelf en bindt ook gelijk de saus. Tot slot, we zijn er nog niet helemaal, maar dan komt er een beetje citroensap, 2 eetlepels, met een scheutje. Inmiddels zijn de zanten helemaal gesmolten en dan kan de ketchup erbij, de ketchup mayonaise. We doen het gewoon op gevoel. Roeren we het even door en dan kan het zomaar even van het grote vuur af. En dan zetten we het op een laag pitje. En dan laten we het zachtjes sudderen. En dan kunnen we ons voorbereiden op ons volgende recept. En de bezengek. We kunnen aan tafel. Eet smakelijk.